Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Bij Stoks, Roermond, Maasbracht en Heerlen. Stank up, hè? Stank op. Stand up. Ja. Stand-up comedian, nou. Jawel, stand-up comedians komt het letterlijke vertaling naar het Limburgs toe, stank op. Ja, onze achtergrond ligt in de stand-up comedian wereld. We hebben in Herkenbos een benefietavond waar we in samenwerking met een aantal bekende en minder bekende comedians uit Nederland een fantastische avond neerzetten. Waar het goede doel aan gekoppeld is, maar daar horen jullie straks net iets meer van. Ja, natuurlijk. Waar wij al voor de 6e keer in samenwerking met die comedians een fantastische avond neerzetten in Kasteel Daelenbroek. Ja. En hoe is dat ontstaan? Dat is ontstaan uit een vriendschap die we hebben met een redelijk bekende comedian. Dat is Arie Komen, een van de allereerste lama's in Nederland. Bekend van het duo Arie en Sylvester. En voor de grap een keer naar het dorp toe gehaald van zou je een keer willen optreden. Nu is het zo dat in het Limburgse stand-up comedy niet zo heel bekend is. Wij zijn meer bekend met het butenredenen eigenlijk. Dus hadden we zoiets van, ja, hoe gaan we dat inkleden? En zo is spontaan een avond ontstaan met een aantal Limburgse comedians en aanverwanten. En we zijn begonnen met organiseren. En dat beviel zo goed dat vanuit de comedian zelf kwam, kunnen we dit niet jaarlijks terug laten komen? Ja. Uw dame naast u, of de dame naast u, wat is uw functie in het verhaal? Ik brei het hele zaak in elkaar. Nee, wat ik doe is, ik zorg voor de PR. Ik zorg dat iedereen een beetje leert en weet wat stank op is. En samen met Paul en het hele team, want we zijn nog met meer mensen, zorgen we ervoor dat die avond, maar ook alles voor de comedians perfect georganiseerd is. Dus we doen het echt samen. We hebben de rollen wat verdeeld, maar we zorgen er wel voor dat we het echt als een team doen. We hebben er enorm veel plezier in. Het is een stichting, dus we verdienen er echt geen centjes aan. En we zorgen er gewoon voor dat de lach terug naar het dorp komt. Terug naar Herkenbos, want dat hadden we nog niet vermeld volgens mij. In Kasteel Daelenbroek. Dus letterlijk de lach komt naar het kasteel in Herkenbos. Kijk. Ja, de stand-up comedians in Herkenbos. Hoe ziet de avond eruit? Nou, eigenlijk voor ons is het een hele dag. Voor de mensen is het maar een avond. Maar het idee is ontstaan. Een comedian komt ook niet zomaar naar het event toe. Die moet echt uitgenodigd worden door een andere comedian die al een keer geweest is. Dus we hebben comedians die heel graag willen komen, maar je moet echt op uitnodiging komen. We laten ze de Limburgse gastvrijheid de hele dag ervaren. Dus we zijn de hele dag met comedians op pad. En 's avonds treden zij op in het kasteel. En dat moet je voorstellen als een comedian voorstelling. Een soort kroeg bouwen we het kasteel om. Het is geen gala setting. Het is echt een informele bijeenkomst. Waar we een podium hebben. Waar de letterlijk stand-up comedian plaatsneemt. En zijn verhaal doet. En je mag daar op een avond tussen de 4-5 comedians verwachten. Zowel bekend als minder bekend, maar wij maken niet kenbaar welke comedian gaat komen. Dus je moet je laten verrassen door wie er staat. En het zou dus zomaar kunnen zijn dat daar opeens een heel bekende Nederlandse comedian op de bühne staat. Dus je moet je gewoon laten verrassen door een avondje stand-up. Vandaag stank op. Er komt natuurlijk de Nederlandse vraag, hè? Wat kost dat? Een kaartje kost €17,50. Dus eigenlijk als je naar onze voorgangers bij de ESI gaat, ongeveer hetzelfde wat je voor een voorstelling betaalt in het theater. Onze avond duurt alleen gemiddeld ietsje langer, omdat we de comedian de vrijheid geven om zijn verhaal te mogen doen. Dus er zit geen stop op zijn act zoals je dat in een standaard set kent. Het gaat eigenlijk organisch. Verrassend. Ja.
Dus, tussendoor, wat mag je nog meer verwachten? Want we doen het natuurlijk niet alleen zodat de comedians die avond koppelen we aan een goed doel. Dus het publiek mag ook verwachten dat er iets plaatsvindt waardoor voor het goede doel geld ingezameld wordt. Maar dat mag het goede doel helemaal zelf bepalen hoe ze dat gaat doen. Ja, Dus wij geven echt de avond vrij aan stand-up comedy. Mensen de lach geven. In deze lastige tijd is dat natuurlijk ideaal. We hebben zelfs een comedian die letterlijk nu zegt: kom een avondje lachen, dat is goedkoper dan je huis opstoken op het moment. En het is gewoon een superleuke avond waarin echt de lach vooraan staat, maar zeker ook het goede doel. Het goede doel krijgt echt alle vrijheid om te doen en te laten wat ze denken nodig te hebben om een inzameling te kunnen doen voor het goede doel. ja. En het goede doel dit jaar is gewoon denkbeeld dementie. En daar komt hierna, zal dat nog verder uitgelegd worden. Maar het is denk ik een heel goed doel waar enorm veel mensen helaas ook mee in aanraking zijn gekomen. En dit jaar geven we hun het podium om daar wat meer aandacht aan te kunnen geven. Dus als ik het goed begrijp, zou het volgend jaar een ander doel kunnen zijn? Sterker nog, dat is zo. Dat is zo. We hebben nooit de 2 keer hetzelfde doen. We wisselen ieder jaar het goede doel af. En dan kiezen we iets voor dat in de regio bij ons past. En dan koppelen we dat aan die avond. En de rest van de dag komen de comedians dus ook in aanraking met het goede doel. Dus we weten precies waar ze het voor doen. En we maken daar een hele mooie dag van. Het is toch wel dat jullie heel goed werk doen. Mag ik even vaststellen? Wij doen daarin, wij doen ons best om 1 keer in het jaar vanuit Stank-up, vanuit de Stichting Vieren, echt even een hele goede stempel neer te zetten richting onze samenleving, richting het dorp, richting de gemeente. En ook iedereen de kans te geven om daarin als goede doel aanwezig te kunnen zijn. Ja. Dus de mensen kunnen zich ook bij ons aanmelden van als men denkt, ik heb een heel goed doel wat zou passen op zo'n avond. Trek aan de bel en laat het ons zeker weten, want wij zijn altijd op zoek naar goede doelen voor deze avond. Kijk, even terug naar de vorige jaren. Wat heeft de revue inmiddels gepasseerd? Aan goede doelen of aan comedians? Goede doelen. Aan goede doelen. We hebben iemand uit ons dorp met een hersentumor gehad. Die heeft voor de Hersenstichting het goede doel gedaan. Jong Nederland bij ons in het dorp, die voor tenten voor de jeugd het goede doel zijn geweest. Opvang het Haldert, waar mensen bezig gehouden worden overdag. Er is van alles al de revue gepasseerd. Waar wij dus de avond aan het goede doel geven. Wat wij niet doen is organiseren voor het goede doel wat zij mogen gaan doen. Dat mogen ze geheel vrijblijvend zelf invullen. Dus de manier waarop je je geld ophaalt, dat mag je zelf weten. Wij stellen in ieder geval de avond ter beschikking om daar iets mee te doen. Mooi streven. Ja, dus zodat we zowel, natuurlijk is het mooi om de vorm van stand-up comedy die in het Limburgse niet zo bekend is, om die in de regio uit te dragen, want er zijn helemaal niet zoveel avonden waar je stand-up comedy in de regio kunt ervaren. Maar dat je dat inderdaad kunt koppelen aan ook nog dat je lachen kunt, maar dat je dat ook nog in combinatie kunt doen met een goed doel. Daar was het ons een beetje om te doen. Goed bezig. Ja, vinden wij wel, ja. Ja, precies. En nu nog op zoek naar mensen die komen kijken vooral. Nou ja, ik hoop dat dit een beetje helpt. En wij zullen ook nog wel via de website en via Facebook reclame voor jullie maken. Vrijdag Super. 7 oktober. Iedereen is welkom. Ja, het is al snel. Ja, het is heel snel. En door ons een beetje te volgen, we gaan deze soort avonden meer organiseren. Dus dat stand-up comedy iets meer bekend wordt, gaan we ook gedeeltelijk in Roermond doen. Dat zijn geen benefietavonden, dat zijn echt stand-up comedy avonden. Dus ons een beetje volgen. Dan kun je ook in Roermond binnenkort van stand-up comedy genieten. Op het moment communiceren wij nog via Facebook, maar we zijn heel druk bezig met het bouwen van onze eigen website. Zodat wij ook daarin veel meer nieuwsberichten en allemaal die informatie die nodig is voor de
benefietavond. En zeker ook voor de nieuwe uitdaging die we met z'n allen aangaan. Het echt erop uitgaan in de regio. Dus echt die comedyavonden organiseren. En het komt eraan. Ga naar Stank op Facebook. Er is maar één iemand die zo heet en dat zijn wij. En daar kun je ons vinden. En daar staat op het moment alle informatie. Oké. We zullen in beeld nog even de Facebookpagina laten zien in de tweede uitgave van dit onderwerp. Ja, ik dank jullie voor jullie komst. Ik wens jullie heel veel succes en ik wens jullie veel bezoekers. Dankjewel. Dankjewel. Even nog terug, hoeveel kaarten zijn er inmiddels weg? Wij zitten nu, we zijn over de 50 kaarten in de verkoop. 50. En hoeveel mensen kunnen jullie herbergen? Er kunnen nog wel wat mensen bij. Dus we hebben nog wel wat ruimte, maar als het eenmaal begint te lopen, dan gaat het ook meestal heel snel. Dus zorg gewoon dat je er snel bij bent. Maar het max is? Wij kunnen er rond de 100 kwijt. Dus we zitten nu op de helft. En we hebben meestal, en dat merken we andere jaren ook wel, dat er in één keer een heleboel mensen in de laatste 1,5 week wakker worden om kaartjes te gaan kopen. Via Ticket Transit. Heel makkelijk online een ticket kopen en Kom nog even in beeld. heel graag. Oké. Deze uitzending is mede mogelijk gemaakt door Hotel en Grand Café De Pauw.